Ach, gut, en dan kwamen die mensen met drommen op Schiphol aan, weet u nog. En dan was er geen bed. Mocht ze 1 nachtje in het Hilton Hotel. Ontbijt op bed. Zei ze, gut jongens, hebben we toch nog iets rijks genoten. U lacht, vorige week hadden we tumult, hè? Tumult, riep er iemand van het balkon. En van, ik kan niks verstaan. En dan riep er voor iemand, ik kan helaas alles verstaan, zullen wij ruilen? Wat? Nee, ik was niet hier. Waar speelden wij? In Heilo? Ja, in Heilo was het, ja. Ja, en... ja. Nee, maar in Heilo, daar heb je dus een culturele vereniging. Het zogenaamd Heiloos Cultureel Streven. En, ja, nou... het heet zo, ja. Nou, en wij daar spelen en dat was slecht, zeg. En het was mijn eigen stomme schuld, want ik had de stommiteit begaan namelijk... om te beginnen met enkele grappen over de hemel, hè. Ja, oude gewoonte waarschijnlijk. En ja, 10 jaar geleden was het leuk. 5 jaar geleden begon het melig te worden. Nu is er heel iets anders. Nou weet niemand meer waar het over gaat. Het was een heel eenvoudige grap. Er was 1 grap van de generaal. Die ging zo. Er was dus een generaal. En die kwam in de hemel. Nou, grap op zich. En, Dus die hele hemel loopt uit, hè, om dat te fotograferen. Dat is, ja... Dus de gewoonte, boven wordt alles vereeuwigd. Hè? En dan, ja, lens op oneindig en dan gaan ze. Nou. Maar Petrus roept die generaal eens even apart. Die zegt, generaal, moet u eens luisteren. Had u op aarde de gewoonte om altijd alle voorschriften op te volgen? Ja, zegt generaal, altijd stipt. Alle orders opgevolgd. Zegt Petrus, zou u het hier willen laten? Anders wordt het hier net zo'n bende als beneden. Nee, hij was gesneuveld. Gesneuveld, ja. Nou, iedereen dol benieuwd, hè, van, generaal, hoe is dat nou, dat sneuvelen? Hij zegt, kerel, dat is adembenemend, werkelijk waar. Ja. Ik kan de heren verzekeren, als je geraakt wordt, dan gaat er toch iets door je heen, hoor. Dat is ja. Nou. Oh nee, er was nog een grap. Nee, dat was nog over een bankier. Er was een bankier, komt in de hemel en vraagt aan Petrus, wat hoor ik? Is een eeuwigheid gelijk aan 1 seconde? Ja, zegt Petrus, kunt u zo wel stellen? Hij zegt, nou, dan is 1 miljoen dus ook gelijk aan een cent. Ja, dat weet ik, kunt u ook zeggen. Nou, geef mij dan 1 miljoen. Zegt Petrus, moet u 1 seconde wachten. Hier. Wat? Ja. Hier weet je nog waar het over gaat. Heilo, doodse stilte, hoor. Ja. Oh, dat scheelt. De ene gemeente of de andere, al liggen ze vlak bij elkaar. Zeg, het is werkelijk waar. Ja, mevrouw, wij komen overal, maar dan merk je wel waar het heidens wordt in Nederland, hoor. Noord-Holland staat erom bekend, zeg. Op Hemelvaartsdag regent het al niet eens meer. Oh, mensen weten ook nergens meer de ballen van, zeg. Nee, maar praat je over een engel, hè? Een engel. Dan zeggen ze, ja, een engel. Hoe moet ik mij dat voorstellen? Nou, gewoon steenkamp, maar dan doorzichtig. Nee, maar het geldt voor het hele land toch. Lege kerken. Ik zeg altijd, als je geen illegale gastarbeiders had, kwam er helemaal niemand meer in de kerk. Nee, ik sta niet te kletsen. Wij hebben echt geënquêteerd aan de uitgang van een schouwburg. Enquête gehouden, wetenschappelijk. Ik bedoel met bandrecorder dan, hè. Nou, en 3 vragen. Nou, wat de mensen nog wisten. Nou, een puinhoop, hè. De eerste vraag was, wat is ethisch reveil? Nou, de mensen hebben geen idee. Ik zeg, meneer, dan maak ik het u makkelijk. Dan vraag ik, wat is dan ethiek? Wat is dat nou? Ethiek. Een ethiek. Een ethiek is een cafetaria. Meneer, wie was Johannes de Doper? Hij zegt, is dat niet de bijnaam voor Joop Zoetemelk? Zeg, meneer, denkt u dat Willebrands het alsnog gaat winnen in Rome? Nee, zolang Merckx mee rijdt, nee. Nou, die Willebrands zit ook moeilijk op die 2 stoelen, zeg. Die is in Rome secretaris van de eenheid van de christenen. En in Utrecht is hij weer secretaris van de verdeeldheid van de bisschoppen. Dat is een part-time bisschop eigenlijk, hè. Uitzendkardinaal. Nou, paus lijkt me ook niks, zeg. En altijd op reis en altijd weer hetzelfde protocol. Vliegveldje kussen, kindje knuffelen, en klok terugzetten en wegwezen. Niet waar? Ja. Correct, hoor. Nou, hoe vond u de synode, zeg? Alles komt weer terug. We gaan weer biechten met terugwerkende kracht. Ja.
Iemand zei, ik weet nog wel wat, maar niet hoeveel keer. Ach, goed. En hoe vond u Gijs, hè? De Ayatollah van Roermond, hè? Och, goed. Oh, je hebt zat mensen die zeggen altijd nog bisschop Gijs. Nou, ik vind het helemaal geen bisschop, ik vind het strafschop. Oh, dat gaat een mooi verhaal, zeg. Gijs was bij de paus, hè? Om de paus tot de orde te roepen, hè? En, ja. Hij zegt, heilige vader, kom dan voorlopig niet naar Nederland. Het is één grote puinhoop. Ik zie u al rijden door Nederland, zeg. Dat de mensen zeggen, wie is die mevrouw op die vrachtwagen? Hij zegt, maar als u nou zo nodig moet, komt u dan naar Roermond. Want in Roermond is alles nog gaaf. Wij hebben nog bijvoorbeeld een gezin met 21 kinderen. Nou, zegt Paus, een respectabel aantal. Zou u dan deze hoge kerkelijke onderscheiding aan die pa en ma willen overhandigen? Dus Gijs vliegt terug, overhandigt de onderscheiding. Pa bedankt namens het peloton. En hij zegt, wij vinden het ten meer zeer sportief van de paus, want wij zijn nog ineens katholiek. Wij zijn protestant. Zegt Gijs, nou, spijt me wel, het gaat niet door. Zegt die vader, waarom niet? Zegt Gijs, dacht u dat de heilige vader hoge onderscheidingen gaat weggeven aan 2 ketterse seksmaniakken? Zeg, u zult wel zeggen, waarom heb je de vaste begeleider Frans Oudhoff nog niet anders voorgesteld, maar dat was iedere avond weer hetzelfde moeilijkheid. Hij is onvoorstelbaar.